De Centrale Bank van Suriname is vandaag middels een minibeurs van start gegaan met de vierde editie van de Global Money Week. Deze beurs is voornamelijk bedoeld voor de omliggende scholen. De minibeurs, die tot 31 maart duurt, wordt gehouden in het Centrum voor Financiële Educatie en Ontwikkeling van de Centrale Bank aan de Jamaluddinstraat. Tijdens de Global Money Week worden jongeren van 6 tot en met 18 jaar kennis bijgebracht over geld en sparen, het creëren van een duurzaam levensonderhoud en het bevorderen van interesse in ondernemerschap. Coördinator van het project, Nancy Harnandan, zegt dat op de minibeurs de leerlingen in de gelegenheid gesteld worden mee te doen aan educatieve activiteiten over het onderwerp. Nou, de minibeurs houdt in dat we eigenlijk voor de drie omliggende scholen waar het CFVO gevestigd is, en dat is het Centrum voor Financiële Educatie en Ontwikkeling, we zijn in een schoolrijke buurt, dus we willen dus de drie scholen hebben we dan gevraagd om eigenlijk deel te nemen aan een minibeurs, omdat we dan op deze drie scholen, het dient eigenlijk ook wel een beetje als een pilotproject voor de VOJ. Scholieren. En dan gaan we dan aan deze scholieren dus hun de informatie over geld en geldzaken geven. En wat moet Global Money Week moet de Global Money Week de samenleving leren? Nou, Global Money Week moet de samenleving leren hoe we natuurlijk met onze geld kunnen omgaan. Dat je moet sparen voor onvoorziene omstandigheden. Het is toch wel en ook die informatie over. Wat ik al eerder zei, toch, hoe ga je ermee om? Je moet op een verantwoorde manier ermee omgaan. Want als je nu het niet leert, is het voor later ook een beetje moeilijker om met je geld te kunnen omgaan. Coördinator van de Global Money Week van de Centrale Bank in Suriname, Nancy Harnandan. De start van de vierde editie van het project vond vandaag plaats in het Centrum voor Financiële Educatie en Ontwikkeling van de Centrale Bank aan de Jamaluddinstraat. Dit jaar houdt de bank een minibeurs voor de omliggende VOJ-scholen. Deze beurs is echter ook toegankelijk voor andere belangstellenden. Deze moeten zich vooraf registreren.